Het wie wordt maar weer betiden een wierte boel. Gelukkig waard van de midden meer en meer droeg. En hoe millimeter sprutsen, nou ja, de komende dagen valt er nog wel meer. Joen en vannacht. Joen eerst droeg, maar een aantal opklarings, dus de zinnen er nog wel even bij. Temperatuur om een uur wacht in, zomaar bij de 15, 16 graden. En dan gaan we de joen. Bewolkt waar, een bruine lucht, vannacht weer uit een trog rein. De temperaturen vannacht zijn 12 of 13 graden. De wind uit het zuidwesten waait en die is matig en vrij krachtig in het kustgebied. Wol, morgen. Ja, in de moment die het nog rein of betiden rein. Daarna komen een aantal buien. De bewolking had de oerhoorn, maar in het waardgebied en in het kustgebied kunnen de zinnen er eens even terugkomen. En de wind draait letter op het uit en ik naar het noordwesten en zal matig en vrij krachtig wezen. Ja, terug naar maand juni, dan lijkt het aardig droog te bloeien. En op naar sneeuw. Dat weet ik niet daar maar een waartype maar een enkele bui of een buik. Maar meestal is toch aardig droog waar. De zinnen erbij en sneeuw is aan 17 of 18 graden als temperatuur. En de wind die komt sneeuw uit het noordwesten, maar meest west denk ik, matig en vrij krachtig. Zeggen we vooruit, dan komen manje en t-shirts in en een waasje, maar toch wel wat een oprindende temperatuur. Op manje is het 18 graden, op Tiesje is het 19 graden en op Waasje is het een warme dag met 21 graden. En Tiesje en Waasje meestal iets droeg. Op manje nog wel een bui of een buiken. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.